vanavond zo beviel. Het stoplicht dat u heeft gemist wordt uitgebaard door rots. En u wordt zo dadelijk afgevoerd in een ambulance van bos. Maar toen heel mijn land stil stond, riep ze: ho, dit gaat verkeerd. De snelheid gaat omhoog, als je maar privatiseert. Privatiseer, privatiseer de veiligheid in het verkeer. Dan hebben we alles weer in de hand. In heerlijk, veilig Nederland. Ja, en even die rust nemen voor Nederland. Hè. Dat was wel een stuk spannender mee. Waar ook alweer in? Ja, zelfs de weg naar boven is door een bedrijf geasfalteerd. En de hemel heeft een tolpoort, die wordt door Petrus geëxploiteerd. En ben je een duurzame fietser, dan zit het je niet mee. Want je wordt platgereden en wel toch nog begraven in een actielinderslee. Stilstond, riep ze: ho, dit gaat verkeerd. De snelheid gaat omhoog. 130, 130, ja, ja, dat ook 130. Waar? Niet overal. Nee, dat klopt. Op de Vrijthof in Hilvarenbeek mogen die niet meer. Nee. En hier op de heuvel ook niet, maar ze proberen het wel. Ja, nee, waar ik het over wil hebben, is het stukje A58. Daar hadden wij toch die dynamische snelheidsprocessen. Dat was toch dynamisch, dan hadden we een stukje A58. Met het ziekenhuis, als de mensen te hard hoesten in het Elisabeth, dan ging de snelheid terug naar 80. Dat was duidelijk te vuil. En nou, met het nieuwe kabinet, dat er nou... Volgende week gewoon weer terugkomt. Dan wist jij, daarom hebben ze die bord allemaal laten. Nou staat er gewoon, dat wordt verplicht 130. Terwijl ze hier op de ringbaan een kans gemist hebben. Want op de ringbaan mogen maar 70. En we hadden best van die snelheidsproef mee kunnen doen van, kan dat in 80 worden? Nee, alleen het dynamische proces dat het mis met ziekenhuis gewoon bam, 130 worden. De snelheid gaat omhoog, als je maar... Ja, goed. Zo kunnen we natuurlijk ook nog iets maken over de zorg en over de PTV. Ja, de PTV. Ja, die is ook geprivatiseerd. Ja. Ja, en dat is ook al heel lang geleden, ja. En daar zagen we al heel lang over de gang komen, dus wij hebben ook een liedje over. De oude ambachtenmarkt. Wie kent het niet? De oude ambachtenmarkt. Daar ging de, als je vroeger is een wilde zondag wilde hebben, dan ging je naar de oude ambachtenmarkt. Ja, dan werd nog zult gemaakt. Dan werden nog klompen gestoken. Nee? Ver geslet. Ik ben oude ambacht van Bergen, ja, maar het oude ambacht waar ik het over wilde hebben, is overal aan het uitsterven in heel het land. Niet alleen in Bergen. En waar heb je het dan over? Natuurlijk over de postbode. Het uitsterven beroep. Want de postbode wordt vervangen door de postbezorger. En de postbezorger, die gaat niet meer ergens koffie drinken, want daar zit in zijn maximale schema helemaal geen ruimte meer in. Die gaat niet even kijken van, hé, hey, ik gooi je nou niet naar de post naar binnen, het wordt maar niet opgehoopt. Eens even kijken of niet nog wel wakker is. Leeft ze nog? Is allemaal voorbij met het uitstervende beroep van de postbode die vertrokken is. En daar gaan we meteen over zingen. Draaf. Ja, maar ik ben al wel een minuutje door. Mag ik nog? Nee, ik heb geen complete meer van naam. Hij is op. En dat is het beste, het fijne, ik moet je wel, dat is zo'n toch niet mee.
van de mens van de klok. Ben al jaren een mens van de klok. Ga altijd in de keeper op stok. S'mergens roep ik zelf de naam. Harry! Dat de tijd is om op te stok. Was altijd een mens van de klok. Ging altijd mee de keeper op stok. S'mergens roep ik zelf de naam. Te kwaad.
maar zo maar, zo maar, ja zo maar. Want op zondag zijn de winkels dicht. Het is ook een low budget optreden, dus niet te veel maken hoor. Nee, ik snap het wel, maar. Wat is je voor? In winkels en daar in iedere stad drukken de kopers en kamers haast plat. Ze zijn op zoek naar markten trots, naar DVD, teletext en bonbons. Oude tekst, teletext. Nou, niet zien, ja, ja, ja. Ik had er nou DVD in. Was van VHS. Ja, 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 yeah.